Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. I go dancing every night, hoping one day I might get it right. I'm a dancing fool. Dancing fool. I'm a dancing fool. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert voor mij een bijzondere gast onder de tafel, hier vanuit het Omroep Friesland Café. De man is met pensioen, maar ik zal hem geen pensionaar nemen. Tenminste, ik ben wel heel benieuwd hoe hij daarop reageert. Hij was in ieder geval 20 jaar lang directeur van de Lawaai, Schouwburg de Lawaai in Drachten. Had hij oorskier van naam. Maar ik kan me net voorstellen dat hij stil zit, dus leuk dat hij er is. Stef Haversaat, welkom. Dankjewel, dank voor de uitnodiging. Skal ik geen pensionaar nemen? Ja, uitkijken nu. Het is heel gevaarlijk om dat te zeggen. Het is toch niet zo lang geleden, hè? 6 weken nu en de wond is nog vers, om het maar even zo te zeggen. En ja, weet je, het is best pittig. Je staat midden in het leven met veel uren draaien onder de mensen bij de Schouwburg. Maar goed, ik ben nog lid van de Raad voor Cultuur, dat houdt me van de straat. Maar ja, het blijft natuurlijk wel van belang. Wat we ook doen met de Raad voor Cultuur, om cultuur ook echt op de agenda te houden, want dat is echt nodig. Ja, want er is een prot in beweging, hè? Oh, ja, dat zal iedereen merken. En ja, nu ook weer met die AI, Artificial Intelligence, kunstmatige intelligentie. Er gebeuren dingen. Wat is nog waar? Wat is fake? Wat is... Nou, dat heeft allemaal te maken met de dossiers waar we mee bezig zijn. En dat is leuk, maar ook wel gewetensvol werk. Dus dat houdt, wat ik al zei, van de straat. En sowieso is het van belang, vind ik. Ik ben een cultuurmens op een top. Om te zorgen dat we met z'n allen cultuur hoog in het vaandel houden. En dat de beleving aan de macht is, om het maar even zo te zeggen. Dat is een van mijn stokpaardjes. En dat moet breed. Kijk om je heen, we zitten nu in het café. Nou, dat is volgens mij 80% is dat cultuur. Niet alleen Friese cultuur, zie ik. Maar vormgeving, alles. Het hele leven is er mee doordrenkt. Dus van belang. Weer toch een beetje een pijnlijk proces, dat idee van oorskiën nemen te matten. Ja, het was geen... Is je werk om jou, je ben je collega's, je bent er 20 jaar geweest, je houdt heel pro ding verloren, opbouwt. En dan is het net een bewuste keuze om het oorsdwaan te gaan, maar er is gewoon een leeftijd die zei, nou, dankjewel. Ja, dat klopt voor een deel. Het was niet dat het moet, hè, met pensioen bij de Lawaai. Maar ik dacht van, nou, ik wil ook geen poortwachter zijn. Op een gegeven moment is het ook klaar. Ja, dat is onvermijdelijk, hè? Ja, en dat is ook van belang. En ieder voor zich moet kijken hoe je daarmee omgaat. En ik wist ook niet zo goed wat ik moest verwachten. Maar ik ben nogal een optimist soms. Ik denk, dat red ik wel. En vervolgens, ik durf het bijna niet te zeggen. Net voor mijn pensioen hadden we een laatste PV-uitje. Gingen we curlen in Tialf. Nou, en toen ben ik toch op het ijs gevallen. En het ijs is hard. Ja. En sindsdien doet mijn linkerbeen het niet meer zo goed. Het komt allemaal wel weer goed, maar het duurt heel lang. Waardoor je ook niet de dingen die ze jou toewensen. Van, joh, ga lekker in de tuin werken of andere dingen doen. Dat kan even niet. Maar daarom is het ook leuk om hier te zijn even met jou. Om over de dingen van het leven, met name cultuur, te praten. Dus daar heb ik erg veel zin in. Ja, en je zei het zelf al, je had vrij druk met de Raad van Cultuur. Even van de leek, wat doet hij precies? Want je moet adviseren Den Haag? Ja, we zijn het wettelijk orgaan wat het kabinet, maar ook de Tweede en de Eerste Kamer adviseert. Gevraagd en ongevraagd of op heel breed op cultuurbeleid. En nou, dat doen we met veel verve. Maar zeker in deze roerige tijden is het van belang om daar... Nou, om dat allemaal bij elkaar te houden, die samenleving ook. En daar is cultuur natuurlijk een verbindende factor in. En wat ik al zei, gevraagd en ongevraagd. Over het algemeen krijgen we een advies van, in dit geval de staatssecretaris, over allerlei onderwerpen. Dat kan grensoverschrijdend gedrag zijn. We zitten nu weer midden in de BIS, stoelendans noem ik het maar weer. Hè. De BIS is de basisinfrastructuurronde waar je alle gezelschappen en instellingen om de 4 jaar subsidie moet aanvragen, zeg maar. En moeten laten zien wat ze afgelopen jaar gedaan hebben.
Dus we adviseren, maar oordelen straks ook. En adviseren daarin de minister of de staatssecretaris over wie wel of niet daarin subsidie krijgen. Dat is best wel een belangrijke. En dan hebben we het met name over wat wij dan de kleine bies noemen. Dan moet je denken aan de musea. Hier ook het Fries Museum bijvoorbeeld. Maar ook theater. Toneelgroep Amsterdam. Nationaal Ballet. Weet je, en muziekinstellingen. Noord-Nederlands Orkest, als we het voor het Noorden hebben. En ik zit daar nu alweer 2 jaar in. Het zijn 8 leden. Zijn door het kabinet benoemd. Door de staat benoemd. En ik zit als noordelijk lid. Maar ik ben niet een belangenvertegenwoordiger voor het Noorden. Ik sta voor alle kunsten breed. Maar goed... Je zit hier in het noorden en je hebt hier je voeten in de klei staan. Dus je neemt dat wel mee in je overweging. En er is natuurlijk de laatste tijd veel discussie over Randstad en regio. Nou, dan vallen we met het neus in de boter. Want daar heb je aan mij een goeie. Want ik heb natuurlijk 25 jaar lang ook in Amsterdam gewoond. En nu alweer 20 jaar hier in Friesland. Mijn beste vrienden zijn Friezen, overigens. Van Suvenuve, Henk Zwart en Dette Glashouwer en Peer van den Berg bijvoorbeeld. En ik heb me altijd wel thuis gevoeld in Friesland. Ik heb hier vroeger ook gespeeld. Is er wel eigenlijk zo'n grote kloof waar we het maar constant om gaan? Ja, die is er toch wel. Toch wel? Ja, tenminste, het ligt eraan hoe je ernaar kijkt. Je kan hem ook anders aanvliegen. Maar soms heb ik wel, en ik chargeer, ik sla hem plat... En ik zit hier even met op persoonlijke titel. Ja, hè? ja. Niet dat ik hier nu een formeel standpunt ga zitten. Nee, maar ik ga je ook persoonlijk horen. Dus je vroeg naar de Raad voor Cultuur. Maar ik zit hier even als Stef Havenzaat. Ja. Dan merk ik ook, omdat ik heb 25 jaar lang in Amsterdam ook gewoond. En nu dan weer 20 in Friesland. Ik zie wel nu, ik begrijp nu ook veel beter wat de regio's soms hebben van we worden niet gezien. Soms denk ik, en ik chargeer wat ik al zei, in de Randstad en met name soms heeft men het gevoel het centrum van de wereld te zijn. En ik heb soms het idee, jongens, steek je nek eens uit, kom eens de regio in. Want daar gebeurt het eigenlijk, vind ik. Er gebeurt hier zo ontzettend veel goeds. En niet alleen hier in Friesland en in het noorden, maar ook in Limburg en in Zeeland. En dat zijn vaak ontwikkelingen die worden niet op waarde geschat. Dus dat zagrijn van de regio, dat snap ik wel. Aan de andere kant zie je ook heel veel ontwikkelingen die wel de samenwerking... en ook wel dat de regio's worden gezien. Hè. Dus het is ook niet echt heel zwart-wit. Maar goed, weet je, het is altijd, zeker bij cultuur... er is altijd verdeling van schaarste. En dat is het ingewikkelde. Als er schaarste is, dan krijg je altijd vragen van... waarom jij wel en ik niet, weet je wel, als je naar middelen kijkt. Maar wat wel ontzettend belangrijk is dat in principe, en dat is ook een belangrijk uitgangspunt van het cultuurbeleid, iedereen natuurlijk op een relatief makkelijke manier toegang moet hebben, zowel passief als actief, dus meedoen of genieten van cultuur. Landelijk, breed. En je zou wensen dat het over de hele wereld gebeurt. En dat hebben we op zich toch wel redelijk voor elkaar in Nederland. Hè? Als je die spreiding ziet vergeleken met andere landen, mogen we daar best wel trots op zijn. Dus er zitten verschillende kanten aan het verhaal. Maar ik snap het gevoel wel. Ja, en toch aan de andere kant kun je dan ook wel zeggen, schaarste dwingt dit tot creativiteit. Hè? Ja, maar het mag maar het alles plat subsidiëren. Dat klopt. Dat is ik ben van beide, hè? Ik bedoel, ik ben geen subsidiehater. Maar er zit altijd een rare spanning tussen. Hè? Nee, maar ik heb het niet alleen over subsidie. Hè. Ik heb het ook over dan de mogelijkheden dat er een plek is waar je bijvoorbeeld muziek kan maken. De podia, maar ook gewoon een hok waar je in kan, waar in ieder geval de kachel brandt, om gewoon een middag lang met vrienden of vriendinnen of wie dan ook muziek te maken, te schilderen, te dansen, te hiphoppen, spoken word, poëzie, bezig te zijn, creatief bezig te zijn. En dat is misschien nog meer van belang dan het geld om een voorstelling te maken. Gewoon een plek. We horen heel vaak, we hebben een plek nodig. En je ziet ook vaak dat kunstenaars zelf die plek opeisen. Hè, door de rafelranden in de steden. In de dorpen waar iets leeg staat, vervallen fabriek of anderszins strekken ze dan in. En dat wordt dan weer, er wordt langere tijd dan geïnvesteerd door de kunstenaars. En dan zie je weer dat projectontwikkelaars daar weer oog op krijgen. En dan, kassa. Ja, die pakken de fabrieken en de campings tegenwoordig ook op. Ja. Dus dat zijn ontwikkelingen, je weet dat het gebeurt, maar het zou fijn zijn als dan de meerwaarde die de kunstenaars dan in die tijd van genereren, dat op de een of andere manier weer terugvloeit in de praktijk van die kunstenaars.
kunstenaars. Maar goed, dat zijn allemaal ideeën die ik persoonlijk ook heb en waar andere mensen ook wel mee bezig zijn. Muziek. Gelukkig ben je een liefhebber. Wie hebben mij Frank Zappa? Ja. Ja, fantastisch. Geweldig. Je hebt hem live jongen, hè, Bol? Ja. En altijd met kloppend hart. Je wist nooit van tevoren... wat hij ging doen. En het is nogal een luid donder. En dan had je zoiets van, daar staat hij dan weer met die gitaar. Maar hij is een hele goede gitaarspeler ook. En hij altijd aan het kettingroken. En dan had hij zijn checkie of zijn sigaret. En die stak hij dan daarvoor, boven bij de hals van de gitaar, tussen zijn snaren. En dan wist je het al. En denk oh god, dat duurt heel lang voordat er weer gitaar wordt gespeeld. En dan liet hij de band. En hij zong dat natuurlijk wel. En hij stelde dan het een en ander. En ging hij weer op zijn box zitten. Maar het was altijd een belevenis, vond ik. Ik heb hem 2 keer gezien. Iedere keer wel een beetje in... dan denk ik, kom op Frank. Want hij zat wel in zijn hoogtijd daar. Maar het is nooit iemand die... En daar hou ik wel van. Het is een inhoudelijk kunstenaar ook. Muziek, zijn humor is heel... En zeker in die tijd tegen de mainstream in. Maar ook een begenadigd muzikant natuurlijk. En later ook veel met grote orkesten gaan werken. Grote werken. Hij is helaas te vroeg overleden. Ja, veel die ook. Maar het is voor mij wel iemand die in een bepaalde tijd, ook in mijn leven, echt was ik ontzettend. En nog steeds was ik fan van hem. Samen ook met dat clubje daaromheen. Met Captain Beefheart en consorten. Dus Frank Zappa mocht niet ontbreken op mijn lijstje. En David Bowie dus ik net. Nee, want dat is echt wel een ding. Dat David Bowie, Major Tom. Ik weet niet, iedereen. Jij bent net iets jonger, denk ik, dan ik. Maar we zaten allemaal voor de tv natuurlijk. Rondom die Apollo-missies richting de maan. En dat heeft bij mij zo'n indruk gemaakt op wat ik al zei. Ja, beleving aan de macht geldt ook voor cultuur. Maar het dromen, het denken en de mensen op de maan zetten was voor mij toen de tijd. Hè, ik kom uit een groot gezin, maar wij waren wel een van de weinigen in de buurt die een tv hadden toen de tijd. Hè, de eerste televisies. Dus de hele groegemeente in de buurt zat bij ons thuis tv te kijken. Als het dan weer live was en er gebeurde helemaal niks. Houston enzovoort. En dan het duurde maar. Het duurde maar. Ja. En dat doet dat David Bowie. Ik ben sowieso fan van hem. Maar dat nummer, dat doet me heel erg aan die tijd denken. Dus de verbeelding aan de macht, durven dromen, wat we allemaal kunnen. En dan ook dat met name ook inzetten in hoe we de wereld toch een beetje beter kunnen maken. Dat blijft dan toch de zendingsdrang die ik wel heb. Nou ja, zo. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade. And the papers want to know whose shirt you wear. Now it's time. Meesterlijk, David Bowie, Major Tom. En ik hij helaas te jong verstaan. Prachtig klassiek nummer. En het stier op het listje. Ik neem het maar even het horrorlistje. Want vrege muziekliefhebber om 5 platen nu te zieken. En er komen gefronste wenkbrauwen. Kijk je precies. Maar hij stiert wel op het listje van Stef Averzaat, mijn gast van Joert. Hij is directeur van de Lawaai in Drachten. En met hem schof een beetje waarom schof naar het heden, zeker naar de toekomst. Ik dacht eerst heel even Stef Averzaat, dat klinkt bijna Belgisch. Maar je komt uit Zeist, hè? Ja, het is wel grappig. En je hebt ook een Averzaat met een H erachteraan. En de naam, hè, met TH aan het eind. En die van mij is met een T. En toen ik in Amsterdam woonde, had je ook een hele beroemde bakker, Averzaat, in Zuid. Exclusief, dure bakken, weet je wel. Niet voor niks in Zuid. En die had een H, of die staat zonder. En ik zeg altijd dan van, ja, mijn vader, toen hij mij aangaf bij de burgerlijke stand, was hij de H vergeten. Of de ambtenaar was vergeten de H. Want je hebt ook een paar dorpen, Kerk-Averzaat bijvoorbeeld, en Kapelle-Averzaat, in de Betuwe. En ik zeg altijd gekscherend, daar staan nog de ruïnes van de kasteel van mijn voorouder. Nee, het is niet. Ik heb geen idee. Ik ben ook niet zo'n type die heel erg mijn stamboom gaat zitten uitvogelen en enzovoort. Maar ik kom formeel. Ik ben geboren in Zeist, moet ik eerlijk zeggen. Ik heb daar tot mijn 16e gewoond. Daarna ben ik uitgevlogen. Ja, een onderdeel van een groot gezin. Ja. Old school bijna, zou ik gaan zeggen. Ja, klopt. 13, 14? 15 kinderen. 15 kinderen. Ja. Wow. 1 moeder, katholiek.
En dat is niet alleen de reden hoor, maar ja, een deel wel. En mijn vader was melkboer. Dat klinkt nu een beetje bijzonder, melkboer, melkman. Maar op de ouderwetse manier, hè, old-fashioned met paard en wagen. En, Dat herinner je ook nog? Ja. Mee geweest? Ja, sterker nog. Ik was als een van het enige van de kinderen. Ik zat op het gymnasium van de Jezuïeten, de Breul, in Driebergen-Zeist. En na school, omdat ik heel goed kon hoofdrekenen, moest ik altijd mijn vader helpen. En dan ging ik met een tas, weet je wel, met geld erin. En dan langs de klanten met zo'n rekje met melk, een paar melk. Meestal wist je al wat ze ongeveer wilden. Een halfje melk, een vla of en dan nam je dan alvast mee. En meestal klopte dat. Soms moest je weer terug om iets extra's te halen. En dan tot 7 uur was ik dan altijd wel aan het venten. Dan waren we klaar. En dan moet je nog het paard verzorgen enzovoort. En daarna moest ik huiswerk maken. En daarna met mijn broer en zussen, met name met mijn broers, voetballen buiten op straat. Je kent het wel. En ik heb een waanzinnig leuke jeugd gehad, voor mijn gevoel. Hoeveelste was jij van die 15? Ik was even kijken, de 12e. De 12e? Ja. Beetje de Benjamin. Ja. Tussen aanstekens. Ja, dat klopt. Ik ben nu 67, bijna, in september. Of november. En dat is de Benjamin. Het is het idee. Een broer en een zus zijn overleden, maar de rest leeft allemaal nog. Dus, en ik weet dat de familie Averzaat, in ieder geval mijn vaders kant, die houden wel houden zich vast aan het leven. Dus die worden oud over het algemeen. Dus ik klop het even af. Het is een mooie houten tafel hier in het café. Het gene pakketje is in principe zou goed moeten zijn. Ja, voor nog een lang leven. Ja, maar ik hecht ontzettend aan het leven. Ik vind het fantastisch, het leven. En we hadden het er net al even over. Er zijn heel veel uitdagingen in de wereld. Maar toch, er is niks zo moois als het leven te leven. Onder andere natuurlijk door cultuur en de creatieve geesten die het de moeite waard maken. Stond vroeger de radio aan, werden platen gedraaid in huizen Averzaat? We hadden wel een piano. En mijn ouders waren niet zo, maar mijn broers en zussen die gingen natuurlijk op vanuit de jaren 60 natuurlijk in de muziek. En voor je het wist. En daar waren, maar toch een hok vol met 15 kinderen? Ja, dat was veel kabaal. Maar mijn vader die zat bijvoorbeeld op het koor. En er werd wel muziek gemaakt. En we gingen ook naar muziekles, moet ik eerlijk zeggen. Maar uiteindelijk is het nooit echt, voor mij in ieder geval niet, heeft het geleid tot een bijzondere carrière in de muziek. Maar we hadden wel echt bijvoorbeeld een piano en een orgel en nog wat dingen thuis. En het was één grote kakofonie met al die kids natuurlijk. Maar het was ook wel gezellig. En omdat wij paarden hadden, mijn vader had los van de paarden die voor de wagen stonden, ook paarden waar hij mee fokte om te springen en te rennen. En ook, we hadden ook een redelijk groot huis en ruimte daarachter. Dat moet ook wel met... En er hadden heel veel andere kinderen die daardoor ook weer bij ons langskwamen. Dus het huis zat vol met 20... het was echt een bijzondere tijd. Erg leuke tijd, wat ik al zei. We hadden ook als het enige een tv. Dus iedereen die kwam bij ons langs. De achterdeur stond altijd open. Heel veel ondernemers, oudere ondernemers, melkbakkers. En hier ook in Friesland zullen het weten dat... de slagroom op in het weekend. En er was altijd bij ons de achterdeur open, weet je. Dus men klopte dan aan en haalden we een slagroompje of een melk. Dat kon allemaal. Tegenwoordig hoef je dat niet meer te proberen, weet je. Maar goed, er zijn de supermarkten natuurlijk tot 10 uur open. Hè. Ja, 7 dagen. Zondag inmiddels. Dus tijden veranderen. Dus dat is niet anders. Maar op een gegeven moment de sprong gemaakt naar Amsterdam. Studie, neem ik aan? Ja, ik heb eerst in Delft gestudeerd, werktuigbouw. Ik ben een ontzettende beta-jongen ook, gymnasium B gedaan. En dan heb ik de eerste jaar afgemaakt. Ik denk van, ik wil die lopende band toch niet sneller laten lopen. En ik ben ook een mensenmens. Toen ben ik Amsterdam gaan studeren, pedagogiek. Ik ben eigenlijk pedagoog, sociaal pedagoog. Dat is een beetje de leeftijd tussen 15 en 25. Hè. De adolescentie, dat is een beetje de doelgroep waar je dan je studie op richt. Dus dat is natuurlijk ook de toekomst. En na mijn studie een jaar gaan reizen door Afrika. En toen ik terugkwam heb ik gezegd van want ik deed tijdens mijn studie ook wat dingen. Ik deed de mimeschool en de dansopleiding naast mijn studie. Ja, want je hebt op een gegeven moment ook, ik weet niet of ik het een gezelschap moet noemen, maar vis-à-vis. Vis-à-vis. Of vis-à-vis. Opgericht, met vrienden, mede opgericht. En welke periode was dat? Dat was in 1990, rondom 1990. En dat was net nadat ik ook bij Joop van den Ende in de musical Barnum onder andere gespeeld. En omdat ik zo technisch ben, alle special effects, ik weet niet, vis-à-vis is nogal een groot spektakelgezelschap. Hè. Ze zitten nu in Almere.
Maar daarvoor reisden we de hele wereld rond met onze voorstellingen. Dat noemden we dan site-specific. Dat betekent dat je een plek zoekt waar het moet gebeuren, die voorstelling. We hadden bijvoorbeeld, onze eerste voorstelling was een klein tankstationnetje à la Hopper, de Amerikaanse schilder, met 5 veertjes 500. En dat moest altijd spelen onder een soort snelweg of flyover, zoals wij dat noemden. Maar iedere stad in de wereld heeft wel ergens een plek waar een flyover is. Of een snelweg die over een weg daaronder gaat. En het idee was, dat tankstationnetje stond er al zo lang en de tijd ging voort. En men wilde een snelweg bouwen en die tankeigenaar die wilde daar niet in mee. Die wilde ook niet weg. Die wilde zijn stationnetje ook niet verkopen. Dus je ziet het wel eens vaker in China. Hè? Dan wordt er gewoon een hele nieuwe stad gebouwd. Er staat er nog eens zo'n oud huisje midden tussen de skyscrapers. En dat was de basis van het verhaal. Die snelweg is gebouwd over zijn tankstationnetje. En die 5 veertjes 500 waren eigenlijk een beetje de karakters die verdwaalden en kwamen bij hem terecht. Ja, een topvoorstelling. Silent comedy, dus taal is niet belangrijk. Altijd uitverkochte voorstellingen. Series van 12, 13 in festivals in Perth, in Sydney, in Frankrijk, Chalon, in Polen. Dus de hele wereld. En dan zet je dus 2 containers met spullen zet je op een boot. Die ging dan 2 maanden richting Australië. En dan vloog je daarna met de artiesten daar naartoe. Bouw je het op. Zocht je zo'n flyover. Waar je onder dan dat tankstationnetje bouwde. En spelen maar. Ja, fantastisch. Ja, leuk hè? Ja, mis je het niet? Ja, weet je, ook omdat ik... Kijk, ik ben wel... ik heb natuurlijk ook voor een deel gehospiteerd, moet ik zeggen. De dansopleiding en de mime. Ik ben meer een meme-speler. Dus gebruik mijn lichaam als instrument om dingen te zeggen. Vandaar ook silent comedy. Taal is bij mij niet zo heel erg belangrijk. En ik was natuurlijk ook een ontzettende technisch slimme jongen met special effects. Ik heb ooit eens, geloof ik, in een recensie de Oscar voor de technische special effects gekregen, bewijzen. Hè? Stel dat die in Nederland er was, dan zou Stefan krijgen. En het gaat van explosies tot liften die door daken vliegen. Allerlei andere hele simpele kleine dingen. Bijvoorbeeld een computer ombouwen. De eerste Apple computer, interactief. En die haalden we dan uit elkaar. En dan drukte ik op een knop. En dan kwam er een arm uit. Dan ging je armpje drukken. Ja, interactieve computer. Weet je wel zo. Nou, dat soort ongeheim techniek gebruiken. Echt heel letterlijk doen. Ja. Maar dan wel comedy als basis. Dus het moet wel... wij waren toen altijd degene die zelf ook heel veel geld uit de markt haalde. En we waren entertainment. Dus het was moeilijk om voor ons subsidie te krijgen bijvoorbeeld. Gelukkig zitten ze nu wel bij het fonds. Maar dat kan verkeren. Jij zei net van, ik ben ook wel voor gewoon zelf dingen doen. En dat ben ik met je eens, hè. Maar om nou zaken in te delen, jullie zijn entertainment en jullie redden je wel, vind ik weer iets te ver gaan. Dus, en je ziet ook dat steeds meer genres gewoon verdienen om ook gewoon ergens uit die ruif wel in ieder geval zichtbaar te zijn en een plek te krijgen. Uiteindelijk komt in Friesland te lonen even aan hoe praten. Maar we draaien eerst even een prachtig mooie Friesk-uitviering van Halleluja van Cohen. In het Friesk. Mooi project overigens van Nienke Laverman. Maar hij staat zelf even nu te lezen waarom dit nummer en waarom Nienke Laverman. Je schreeuwt een oor en ik je from op psalm op snij. Het is een kot en bruts een halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Prachtig. Nienke Laverman, halleluja. Ja, dat nummer is ons Safa covered. Maar ik moet zeggen, deze uitviering in het Fries mocht er zeker wezen. Stiep het lesje van Stef Averzaat, Joert mijn gast. Waarom dit nummer trouwens? Want je bent een van de onjagers van dat project West, hè? Ja, nou, er was al een cd gemaakt. En de eerste keer dat ik Nienke was in het Wolkom Festival bij het theater. Toen was ze nog echt jong. Toen brak ze ook voor het eerst door. Met haar fado, zeg maar vriend. En Bart Kingma en Klaas Toering. En een van de initiatiefnemers om in ieder geval het op het podium te zetten. Na de cd. En het was een ontzettend mooie dwarsdoorsnede van alle bijzondere muzici en muzikanten en artiesten in Friesland.
En het was een feest. Ik heb sindsdien ook Nienke ben ik blijven volgen. Ook met haar laatste project Plant, onder andere. En Sietse Bruiksma. En weet je, het is... Het nummer is heel veel gecoverd, wat je zegt. Maar in het Fries is een mooie taal. En dat wordt wel eens vergeten. En hoe je dat terugziet bij Cohen in het Fries. Het zijn natuurlijk ook prachtige nummers. En zeker bij dit nummer. En een mooie zangeres, integere zangeres. Prachtige stem. Ja, ik vond dat het niet mocht ontbreken. Omdat het me ook roert. Dat nummer. Dat zal voor veel mensen zijn. Het doet iets. Er zijn ook verschillende uitleggen van het nummer. ik kies voor de uitleg van... het hoogtepunt. Laten we het daar maar op houden. Hè, daar naartoe. Want ja, god, het leven, wat ik al zei, is too short. En laten we ervan genieten. En je kan hem ook anders uitleggen. Ik ben er wel voor om... een beetje op de extreme kant te gaan zitten. Maar wel op de kant dat je in ieder geval geen anderen daar zeer mee doet. Laat ik het zo zeggen. Dan ben ik wel heel wollig aan het praten in deze. Nee, maar het zijn je bent prachtig mooi hoe je daarmee bezig bent. Maar het brengt me eigenlijk op de volgende vraag. Zij is Amsterdam, middelpunt van de wereld. Ja. En dan naar Friesland daar. Ja, nou weet je, Hoe groot wie die stap? Ja, dat was wel bijzonder ook weer. Want het oren taal, oren cultuur. Ja. Oren tradities. Die stap was voor mij in het begin helemaal niet zo ingewikkeld. Want ik was natuurlijk al in het theater bezig. En ik kende de lawaai van vroeger. Ik had er ook wel eens wat dingen gedaan. En al mijn vrienden, of het nou artiesten waren of technici, die kwamen daar langs. Dus ik vermaakte me wel. Voor Evelien, mijn vrouw, en de 2 kinderen was het in het begin best pittig. En hier in Friesland word je met open armen ontvangen, maar ook weer niet. Je zit erbij of je zit er niet bij. Hè? Dat is wel import, hè? Ja, dat is waar. Dat is waar. Maar uiteindelijk ging dat wel. En ik was natuurlijk ook een beetje... de Amsterdammer die het wel even ging zeggen hoe het moest. Hè? Want Delaware is natuurlijk ook wel een fenomeen. Met Roel Oostra natuurlijk als een van de eerste. En Tom van der Groot. En, ja, het waren ontzettend uitgesproken... Ja. Bijna excentriek, bij wijze van spreken. Ja. Maar er moest ook wel weer iets gebeuren. En nogmaals... Amsterdam, ja, weet je, ik zat op het punt. Ik woonde in de Pijp met 2 jonge kinderen. En mijn vrouw met name wilde weg. De stad uit, want het was best pittig ook toen. En toen was het nog echt een volkswijk met veel drugsproblematiek en enzovoort. En toen had ik eigenlijk 3 opties. Ik zou eventueel naar Nieuw-Zeeland emigreren, want mijn vrouw heeft daar een school opgezet, Montessori-onderwijs in Nieuw-Zeeland. En we hebben daar ook met vis-à-vis veel gespeeld. En ik was een van de kandidaten van het New Zealand International Festival of the Arts. Zeg maar het soort Holland Festival van Nieuw-Zeeland. Maar dat werd wat ingewikkeld. Waarom een Nederlander, weet je wel. En waarom niet een local? Ja, dat is over de hele wereld. En toen kwam dit langs, de lawaai. En ik had geschreven. Want ik ken, wat ik al zei net, mijn beste vrienden zijn Fries. Ik bedoelde, maar ik ken Friesland redelijk vanuit vroeger ook, van zeillessen. En binnen een week was het rond. Dus ik dacht van, nou, leuk. Mouwen opstropen en aan de slag. En voor je het weet is die 20 jaar voorbij. En staat er een hele andere schouwburg qua gebouw in ieder geval. Ja, maar ook qua functies. Dus we hebben cultuureducatie, we hebben een filmhuis, beeldende kunst. Eigenlijk is alles in één hand. En dat is wel het bijzondere en heel mooi. Er is geen theater in Nederland waar al die functies allemaal, bedoel ik, in één hand zijn. Daar bedoel ik mee aangestuurd worden vanuit één directie. En het heeft zijn voordelen. Er is ook een heel mooi festival natuurlijk. Simmerdijs, wat we met z'n allen hebben opgezet. 4-daags echt podiumkunstenfestival. Met nadruk zeg ik podiumkunsten. Want iedereen denkt, ja, festival is popmuziek. Nee, er is wel popmuziek, maar het is een podiumkunstenfestival met muziek. Dat is een feest om te doen. En wat ik al zei, die 20 jaar die zijn omgevlogen. Ja. En ik ben ontzettend gehecht geraakt aan Friesland, aan de plek waar we wonen, de natuur. Ik heb ook veel zien veranderen, dat wel, in die 20 jaar. Drachten is sowieso verloren. Ja. Maar toch altijd, dat vinden wij als net dragsters, die dubbelhit. Het is heel dorp, heel stad. Het is van beide net zo volle. Hoe is daar wat mee omgaan? Nou ja, ik vind Drachten als plaats... Ja, sorry Drachten, maar daar wil je niet doodgevonden worden. Maar de omgeving is prachtig. En het is natuurlijk een uit de kluiten gegroeid veendorp, met alle respect. Maar het is wel een plek waar dingen kunnen. En cultuur heeft altijd een hele belangrijke positie gehad. Nog steeds.
En het is een soort smelt. Het is een beetje niet lullen maar poetsen. Een beetje het Rotterdam van het Noorden, noem ik het maar even. En Drachten heeft wel het manco dat het achter die wal ligt bij de snelweg. Terwijl er waanzinnig goede dingen gebeuren. Het innovatiecluster. Nou, Philips zit niet voor niks. Een van de beste schouwburgen van het land. De Lewij zit in Drachten. Noem maar op. En heel veel mbo-opleidingen. Dus er gebeurt heel veel. Het is absoluut een heel dynamisch plak. Ja, maar nogmaals, er zijn ook mensen... En dan krijg je het Westen weer... die dan horen dat ik in Drachten... of in ieder geval in de buurt woon. Hè. Ik woon niet zelf in Drachten, maar wel in de gemeente. Nou, je hebt geen station. Dus als ik het land in wil, dan ga ik met de trein. Maar dan moet ik eerst naar Heerenveen. En die kijken me dan een beetje meelijwekkend aan. Drachten, Stef? Jij als wereldburger? Nou ja, die uitstraling haast vol, ja. Maar nee, goed, dat klopt. En het was zo grappig toen ik stopte met de Lewij. Er was ook een aantal vroegen mij... blijf je dan wel in Friesland wonen? En ik denk van, waarom vragen ze dat toch? Alsof ik weer zou gaan naar de grote stad. Nou ja, dat ken natuurlijk. Natuurlijk, er zijn mensen... Optie. Maar nee, hoor, ik bedoel, Amsterdam, los van dat ik er al niet eens meer tussen kom... Hè, want die huizen zijn onbetaalbaar... Ik heb ook iedere keer als ik naar het westen ga... en ik kom te regelmatig het westen... heb ik altijd weer het gevoel dat je weer een beetje de beton in rijdt. Weet je wel? Het wordt steeds urban jungle. En ik hou van de stad, ontzettend. Zet mij in New York, fantastische stad. Caïro, welke wereldstad ook. Ik voel me er ontzettend senang. En ik hou wel van het avontuur. Ik heb ook een goed richtingsgevoel. Dat is ook heel belangrijk in de stad. Maar nee, geef mij het toch maar. Want ik woon in een klein dorp... dat ik uiteindelijk de deur uitstap en midden tussen de natuur zit. En de vogels hoor fluiten. En de sterren zie je, hè, want dat zie je niet meer in Nederland. Zeker in de Randstad. Uitzonderlijk. Zoveel lichtvervuiling enzovoort. En in mijn jeugd, de sterren. Dat is toch een beeld. Ik weet niet of jij dat hebt, maar ja, dat is Friesland. En dat vind ik heerlijk. En vrouw en bijen hing je intussen ook in die provincie of net? Ja. En kijk, de kinderen zijn nu uitgevlogen. Eén woont er in Lissabon en Bram studeert nu af in Wageningen. Het is echt wel Bram. Ze zijn allebei wel in Amsterdam geboren. Stephanie hebben we geadopteerd uit China. Maar Bram is in Amsterdam geboren, maar die is echt Fries. Dit is echt een Friese kerel, weet je wel. En Stephanie, moet eerlijk zeggen, die heeft sowieso wel ingewikkeld gevonden dat wij verhuisden naar het noorden. Want in Amsterdam was zij een van de vele niet-westerse kinderen. Hè? En ik denk dat het hier wel pittig voor de was, moet ik eerlijk zeggen. Ja, die zit nu in Lissabon. Vermaakt zich prima. Hij zegt zo'n woord wereldburger. Weet je, zo van vanuit de laptop werken. Je kent het wel. Die jeugd gaat zo snel, joh. Ik bedoel, die ontwikkeling ook op digitaal gebied. Nou, we hadden het er net al even in de artificial intelligence en zo. Nou, we gaan het straks misschien nog even over. Daar geef het zeker nog over gaan. We draaien eerst even een heel oldschool plaatje. Vind ik wel grappig hoe bepaalde tien bij elkaar komen in de programma's Noorderwind. Zeker als je komt met een live-opname van Bob Marley. Live at het Lyceum, Londen, 1974. No Woman, No Cry. Waarom dit noemen, maar waarom specifiek deze opname? Ja, omdat het sowieso vindt Bob Marley heb ik ook live gezien, die moet je live zien. Dat is een sfeer van het publiek, de gasten, iedereen aanwezig, die band. Deze opname die ademt helemaal die tijd en dat sfeertje. Nou, mensen moeten maar luisteren. Het is prachtig. Bob Marley en No Woman, No Cry. Past duurt in een heel mooi rietje, want we zetten nu daar met Frank Zappa. Helaas net maar onder is David Bowie, Bob Marley. We draaien straks nog op, mensen niet nog leven. Leonard Cohen draait nog even de nummer van. Dus draait de product muziek trouwens, of niet? Ja, ik heb er nu weer wat meer tijd voor. Dus het valt bij. Ik ben niet zo'n iemand die muziek als noodzakelijkheid om te kunnen leven heeft. En ik ben ook niet een waanzinnig kenner. Ook omdat ik ben een veelvrater, generalist. Hè? Film, theater, muziek. Maar het is wel iets waar ik zelf heb van... dat hoort bij het leven. En toen jij vroeg van... joh, bedenk even 5 nummers waar je
Ja, dat zal iedereen, je zei het al, de wenkbrauwen fronsen. Ja. Maar het is ook wel weer leuk om te doen. En want ja, dit lijstje van nummers, dat zijn toch nummers die voor mij... daar zit een geschiedenis aan vast. Nou, dat vind ik fijn om dat weer even... Ik beleef het ook weer helemaal opnieuw. Dat is wel leuk. Dus ik zie Bob Marley ook echt in de Edehaal optreden. Zo stoned als een kanaal dat hij was. En die prachtige zangeressen die erbij waren, weet je wel. Die moeders, zeg maar. Mooi. Dus fijn. Ja. Qua muziek, redelijk old school, alle keer. Ja. Maar de beste adviseur van Den Haag, hè, de Raad van Cultuur. Ja. Vies het dreig of juist net? Ik ben even heel besnijd hoe het er niet is. De nieuwe ontwikkelingen. We hier alleen de AI hebben het alleen nog, maar überhaupt de hele maatschappij verhoord. De rol van cultuur is denk ik wel wat verhoren. Ik trok natuurlijk de hele COVID-periode. Er waren redelijk Rjochse wien in discussieland. Nou, die ben meestal net al te pro diepzinnige cultuur, laat eerlijk wezen. Sjors dat oor van de zijkant? Of bist een actieve mij-discussieerder? Hoe is het daarin? Ik ben heel benieuwd naar. Nee, ik ben wel actief daarin. Ja. En het is niet voor niks ook dat ik in de Raad voor Cultuur zit. Wat ik al zei, adviserend aan de minister, Tweede Kamer, kabinet. Maar dat ken ik van de zijkant doen, hè? Ja, nee, oké. Maar ik probeer daar ook wel middenin te staan. En natuurlijk vanuit... het is wel een persoonlijke titel, maar vanuit... Toen ik nog directeur van de Lawaai was, ja, dan sta je er ook middenin. En we hebben ook een festival, dus muziek, beeldende kunst, cultuureducatie, podiumkunst natuurlijk, alles bij elkaar. Film. En dat maakt dat je breed veel ontwikkelingen... maar het is ook een persoonlijke interesse. Bijvoorbeeld, we hadden het net even over AI, de kunstmatige intelligentie, artificial intelligence. En die ontwikkeling van de laatste 2-3 jaar. Je ziet bijvoorbeeld dat als je een tekst inspreekt, dat AI daar een beeld van kan maken. Dus heel veel kunstenaars, maar ook architecten zijn redelijk in paniek. Want hun werk, schrijvers, straks is een heel boek AI, fotografen, beelden die worden gemaakt door AI. Deze week nog een Duitse fotograaf had een foto inleverd bij een wedstrijd. Die in principe waard hij uit op tot winnaar. Hij had het weigeren, want de foto wie net echt. Nee. Nou ja, dan kom je voort op de discussie, wat is dan wel echt? Ja, nou ja, dat is het punt. Hè. En de discussie gaat dan ook weer terug. Die foto is uiteindelijk samengesteld door algoritme en AI vanuit al bestaande beeldmateriaalfoto's. Dus dan krijg je de rechtendiscussie. Want die foto's zijn al eerder gemaakt door andere fotografen. En daar heb ik geen toestemming voor gegeven. Dus sorry. Maar het is wel goed dat we die discussie voeren. En nogmaals, het is wel een creatief proces. Uiteindelijk is het net zoals met een computer. Ik weet nog wel dat bij het installeren van allerlei softwarepakketten was het altijd zo van ja, maar het is ICT, hè, dus het mag fout gaan. Wat een flauwekul. Het zijn gewoon 1 en 0. En het zijn vaak menselijke fouten waardoor het niet werkt. Die machine op dat moment, die kan wat ik al zei, het zijn 1 en 0. En hoe je programmeert, dat maakt of het wel of niet werkt. Maar het is wel iets waar we mee moeten leven en waar we ons toe moeten verhouden. Wat ik wel van belang vind, is dat we op de een of andere manier, en dat is met internet uiteindelijk ook ingewikkeld gebleken. Internet werd toen het ontstond geroemd over zijn open karakter. En het zou de mensen bevrijden, globaal ook. Hè. Iedereen in de wereld mocht aan de tafel van kennis aanschuiven. Sterker, het was een soort het nieuwe paradijs. Ja, het nieuwe paradijs. Want daar was geen kwaad woord, geen jaloezie. De alle menselijke onmacht en onhebbelijkheden zonden we definitief. Ja. En iedereen was gelijk. Ja. Nou, je ziet welke kant het op kan gaan. En met AI, dat is in principe een tool die je heel goed als mens op een goede manier kan gebruiken. Maar ook slecht straks. En dat is het hem. Ook slecht. En dat gaat ook gebeuren. En dat gaat ook gebeuren. Maar dus dat je een wapen in, maar wat ouders heel omkomen litten. Nee, uiteindelijk moet je daar iets mee. In de zin van dat het ergens wel een soort balans is. Het is net zoals de good en de bad guys. Weet je wel. Je moet toch uiteindelijk samenleven. Ja. Want alles maak je in elkaar. Maar van de Weeknd, er weer een noemer van een rapnoemer, een hip-hop noemer. Van Drake en The Weeknd. Ja. En dat weer AI. Ja. Dat has ik oorlog weer van het internet oorhellen. Maar is dat nou slecht of goed? Ja, ik heb er persoonlijk niet zo heel veel moeite mee als je maar helder hebt dat het een AI-nummer is. Want dan kun je het ook in een context plaatsen.
Als je dat niet hebt, dan denk je het zijn Drake en The Weeknd. En dat is dus niet zo. Maar het is de eeuwige discussie. Hè? Moet je het verhaal van Rembrandt weten om de nachtwacht te waarderen? Of kun je het ook zonder zijn verhaal doen? Huh? Nou, dat is de eeuwige klassieke discussie. Ja, hè? dat is een interessante. Kijk, als je niet weet dat de nachtwacht door Rembrandt is geschilderd, kun je er nog steeds van genieten, toch? Dat bedoel ik. En is het nog steeds kunst, toch? Ja, en misschien is die dan wat minder waard dan wanneer je weet dat die door Rembrandt is Maar geschilderd. even inhoudelijk, intellectueel, creatief, jongen, kun je dus de discussie doen. Doet het daar is het toch een computer betocht of is het Stef Aversaat die dat noemen skreun had? Nee, maar die discussie ben ik heel benieuwd naar. Ja, ik heb er nee. geen antwoord op, ja, maar... Nee, dat klopt. Maar je kan het volgens mij op twee manieren aanvliegen. Je kan het aanvliegen vanuit degene die het kunstwerk ziet. En zijn of haar beleving. Ja. Wat doet dat met jou? Dat is misschien, als je dat op de eerste plaats zet qua waarde, is dat een andere insteek dan dat je de kunstenaar centraal stelt. Ja. En sommige kunstenaars die hebben een boodschap. Dus dan is het fijn om, als je die boodschap niet snapt, dat de kunstenaar uitlegt, ik bedoel dit ermee. Om even zo te zeggen. Maar soms is dat ook niet nodig. En ik vind het ook van belang dat je gewoon kan ervaren en laat dan de verbeelding weer aan de macht komen op persoonlijk niveau. Het probleem is alleen dat het vaak weer gekoppeld wordt aan macht, aan politiek. En dat maakt het weer dat er situaties kunnen ontstaan, dat er ongelijkheid ontstaat. Dat er sommige groepen worden uitgesloten of buitengesloten. En dat zie je natuurlijk met het internet ook. En ik snap wel dat hele grote groepen, als ze in één keer aan de macht komen via bijvoorbeeld sociale media of zich kunnen uiten, ja, dat er dan dingen gebeuren waar we zelf met z'n allen hebben van, wat hebben wij gecreëerd met z'n allen? Een soort gedrocht of wat is het? Uiteindelijk is het toch van belang dat we iets creëren met een bijna, en hoe dat er dan uit moet zien weet ik ook niet hoor, maar een soort zelfreinigend vermogen. Dus je moet een soort reset AI-knop hebben, of in ieder geval een zelfreinigend vermogen binnen de AI die maakt dat we het eigenlijk alleen maar, of zoveel als mogelijk, ten voordele voor de mensheid en de aarde in zijn algemeen maar kunnen het gebruiken. uitdaging, hè? Ja, en dat is een beetje, mensen hebben ook altijd de hebzucht en de greed. Hè? En dan krijg je in één keer weer situaties die ingewikkeld worden. Maar we zien ook met z'n allen dat we, wat mij betreft, dat de wereld wel het zwaar heeft. Moedertje natuur. Ik denk, jongens, we zijn onze eigen huis wel een beetje aan het uitwonen op die manier. Ja, en je hoopt dat er toch situaties kunnen ontstaan, bijvoorbeeld via de AI, dat we een aantal dingen niet meer hoeven te doen die nu maken. Bijvoorbeeld die CO2-uitstoot of dat je via AI informatiestromen anders kan genereren. Ja, we zullen het zien. Het is wel een ontwikkeling die, denk ik, hoort bij deze tijd. En ik bedoel, kijk dat het nummer van Bowie, hè, een beetje Tom, dat was ook zo, maar dat was ook een verbeelding aan de macht en dromen. En dit is een ontwikkeling die daarbij hoort. Jules Verne had het vroeger ook al, hè, weet je wel. Vooruitziende mensen, die creatievelingen, zieners, daar hoort dit ook bij. Ja, nou, ik lees een stuk over een Griekse filosoof, notabene, die zei, ik ga een verhaal houden, maar dat mij net verteld wordt terug oren, want ik is het er mee aan de haal. Dus die zegt dat al als een bedreiging. Nou ja, dan ben je het werk mij alle boeken en internet natuurlijk wel in een oren tijd belonen. Dat wordt een mooie uitdaging dus. Wat ik meer wel afvraag, tijdens jouw directeurschap in de Lawaai, 20 jaar, ga je natuurlijk de opgang van het internet enorm meemaken. Had dat ooit invloed gewoon op überhaupt de Schouwburg? Ja, natuurlijk wel. Want ik heb zelf, ik hou er wel van, hè, die techniek. Ik zei al dat alles zit op internet. YouTube, alle vaststellingen, YouTube, neem het maar op, Spotify, muziek. Ja, maar toch zit die zaal regelmatig nog vol, hè? Ja, dat is net zoals toen met de film, hè, dat men bang was dat het de doodsteek voor het theater zou zijn. We streamen helemaal televisie met Netflix. Ja, weet je wel. En nog steeds. Ja. Dus die live ervaring, samen in die zaal zitten, de artiest ruiken, zien, zweten, de mist in zien gaan, zien floreren. Nou ja, Frank Zappa en Bob Marley met een dikke joint in de holle. Ja, nee, maar dat is toch. Dan mag je nergens meer roken trouwens in die concertzaal, maar goed. Dat doen ze maar met zo'n Viper. Ja. Maar goed, dat zijn de ontwikkelingen, weet je, dat hoort er toch bij. Maar mag we de bank verwijzen of niet? Nee, wat mij betreft niet. En nogmaals, wat ik wel ingewikkeld vind, is dat je, en dat heeft dat met cultuur te maken, ja en nee, dat steeds meer mensen aan de kant staan en niet mee mogen doen. Dat vind ik een ingewikkelde. En daar heeft cultuur een hele belangrijke rol in.
En ik vind dat cultuur gewoon niet op zijn waarde wordt geschat. Je zei het zelf al een beetje. We zitten in een tijd, zeker als je heel erg naar, laten we wel wezen, de rechtsstromingen kijkt. Ja, die hebben een hele andere idee over de waarde van cultuur dan andere links of midden. Nou ja, wie hoort er nou rechtse politici die namen de theaters en kunst en schilders een linkse hobby. Hou erover op. Het is nog niet eens zo lang geleden hè, dat ook zo werd genoemd door onder andere. Maar dat weer net op zichzelf staande opmerking. Ik ben heel pro de mensen die vinden dat ik echt. Hè? Ja, maar dat is dus het punt. En dat is wat ook weer met AI een ding kan zijn. Is het de waarheid of is het gecreëerde waarheid? Is het gebaseerd op feiten of niet? En dat maakt het ingewikkeld om ergens een mening te vormen. Daarom is bijvoorbeeld, wat je er ook van vindt, Omroep Friesland als gegeven essentieel en belangrijk, lokaal ook, om een bijdrage te leveren aan weerbaarheid en kennis bij mensen om de democratie te kunnen voeden. Want mijn geschiedenisleraar zei vroeger al, ons systeem van democratie is het minst slechte wat er is. En ik denk dat we dat ook moeten koesteren. Want bedenk even andere systemen waarin je op een gelijkwaardige, vrije manier, hè, de vrijheid is zo essentieel. Ja, je ziet steeds meer de ontwikkelingen van illiberale ontwikkelingen. Kijk naar India, maar Poetin natuurlijk. Maar ook Amerika is tricky aan het worden met Trump. En wat er nu ziet met China natuurlijk. Had ik geen clean sheet wat dat betreft. Ja, nee, maar gelukkig is Brazilië met Bolsonaro is nu even anders. Maar Lula zit natuurlijk ook weer zich aan te schurken tegen wat staten waarvan je zegt van oh my god. Dus dat vind ik best ingewikkeld. Maar uiteindelijk denk ik dat je... En natuurlijk is het westerse systeem... kun je ook iets van vinden. Hè? Hoe wij bijvoorbeeld altijd naar andere landen kijken. Dan moeten we ook even onszelf in de spiegel aankijken. Ja, dan is het nog over het erfenisjes. Ja, toch? Kijk naar het koloniale verleden. Boom, enzovoort. op. Ja. En dat is wel goed, hè? Dat we ook daarin wel goed onszelf in de spiegel durven kijken. En dat we ook durven te zeggen, dat was gewoon niet goed. En dat moet niet weer. En dat moeten we herstellen als het kan. En dat is onder andere een van de zaken die we ook met de Raad voor Cultuur bekijken. Maar weet je, cultuur in de brede zin is essentieel. Of het nou hier in Friesland, in Zeeland, in New York of in de binnenlanden van Brazilië. En dat is wel weer een mooi gegeven. En het heeft een waarde voor lokale gemeenschappen die we moeten vieren. En dat maakt het leven ontzettend mooi. Nog even kwart naar jezelf, want je had ooit mijn projecten, nou begint alleen hoe dat kon heen, het Fries project, dan ga je dat hij je stiepen, Paken Sietsen, ga je nog mij helpen, vaderpaard op een holle. Ja. Het verhaal rondom de Zuiderzee nog. Ja, komen er nog meer van dat soort projecten waar je mij bemoeiing in? Nou, kijk, ik ben natuurlijk ook producent en het hangt ook een beetje af van welk idee op mijn pad komt. Ik heb ook met bijvoorbeeld de volgende Arcadia over 2 jaar is dat alweer. Wel liggen er wat ideeën ook samen met elkaar om weer een vergelijkbaar project te doen. Maar dat staat en valt bij een goed idee. Maar aan de andere kant, ik zei, weet je, als ik weer mijn netwerk en mijn kennis kan inzetten voor jonge makers, creatievelingen. Ja, dat zou ik dat een feest vinden. Dus ik ben nog helemaal niet klaar. En het hangt een beetje af van wat op mijn pad komt. Ik ben goed in grote projecten die impact hebben om dat te produceren. Maar ik moet ook eerlijkheidshalve zeggen, dat kon ik ook voor een groot deel doen. Omdat ik een team achter me had, samen met de mensen van de Lawaai. En een organisatie. En dan zie je ook dat dat ook van belang is. En er moet ook een vertrouwen zijn. En een team. Bijvoorbeeld Okater heeft een heel sterk, goed ingewerkt artistiek team. De Lawaai heeft een heel goed ingewerkt horeca- en logistiek team, marketingteam. En dat samen, dat geeft een meerwaarde. En dan is 1 en 1 is niet 2, maar 3. Als gymnasium B-adept moet je dat eigenlijk niet zeggen. Maar de verbeelding aan de macht, dan kan 1 en 1 3 worden. Ach ja, wie ziet komt bij die Ellen. Ja. We gaan hier een plaat draaien. Mary J. Blige, together met U2. One. Gewoon een mooi nummer. Ja, One Love. Ja, het is een prachtig duet, vind ik. Ik heb het op het lijstje gezet. Niet zozeer dat ik het nou heel veel... Maar als ik dat nummer hoor, dan wil ik altijd zo keihard meezingen.
En er zit ook een heel... Ik weet niet hoe jij hebt gitaar gespeeld. Hoe je dat noemt. Er zit een riff gitaar tjak, tjak, tjak in. Moet je maar eens horen. Ergens naar de intro. Er zit een hele lekkere... Alsof dat... Ik stel me dat dan voor dat met de rechter of de linkerhand... dat de tak, tak, tak. Nou ja, je moet maar eens horen. Het zit erin. Heerlijk. Dank u wel. Graag gedaan. Or leave a bad taste in your mouth. You act like you never had love, and you want me